War Child concert op Meulenbeek. De kermis staat voor de deur. Het is vandaag 3 juli, dit is het Pelen en Maas Journaal. De Oostrumse basisschool De Meulenbeek had dinsdag een bijzondere gast. Winnares van de tweede editie van The Voice Kids, Laura van Kaam, gaf onder de noemer Laura in actie voor War Child een optreden voor de school. Eens in de 2 jaar organiseert De Meulenbeek een paar activiteiten. Het geld dat daarmee opgehaald wordt geschonken aan een goed doel. Samen met de ouderraad en het docententeam kwam War Child als goed doel voor deze editie uit de bus. Door de hoogte van het bedrag won de basisschool deze bijzondere prijs. Nou, wij werden door War Child op geattendeerd van jullie kunnen ook inschrijven voor Laura's scholenactie. En dan doe je mee als school of als klas, was eigenlijk de bedoeling om mee te dingen naar een prijs. Zoveel mogelijk geld binnenhalen voor War Child. Daar zijn we tweede geworden. Dus Laura van Kaan komt vanmiddag hier een concert geven voor ons. Een privéconcert voor alle kinderen van de school die zo hard gerend hebben voor War Child. Dus dat is heel bijzonder. Ja. Een van de manieren om geld in te zamelen was een sponsorloop die in april werd gehouden. We gingen met z'n allen rondjes rennen om het voetbalveld. En dan moest je sponsors zoeken. En dan uiteindelijk moest je het geld ophalen voor de sponsorloop. En dan gingen we alles bij elkaar leggen. Toen hebben we dat aan War Child gegeven. Naast de sponsorloop houdt de school ook elke 2 jaar een open dag. Met creatieve manieren en een ingenieus bonnensysteem is daarmee ook flink wat opgehaald. Ze konden quiz doen, die hadden wij zelf gemaakt. En ze konden cake versieren, op springkussen springen. Ja, dat is dan meer voor de kinderen, maar korfballen en ja. De bijdrage van De Meulenbeek was dus goed voor de tweede plaats. Het opgehaalde bedrag van €3304,20 komt geheel ten goede aan War Child. Voor de directrice een tweeledig doel. Aan de ene kant, War Child is natuurlijk een prachtige organisatie die heel veel doet voor oorlogskinderen. En ja, in deze tijd waar zoveel geweld en zoveel haat en onrust en conflicten in de wereld zijn er natuurlijk ontzettend veel kinderen die daar de dupe van zijn, die in oorlogsgebied leven. En War Child is wel een organisatie die dan zorgt voor een mooie plek waar kinderen weer even kind mogen zijn, waar ze weer even, ze zeggen de oorlog uit het kind halen. Dat vind ik altijd wel een mooie, dat er heel even die oorlog uit dat kind wordt gehaald. Dus dat was aan de ene kant zo van, nou het past wel in deze tijd om dat te doen. En aan de andere kant is het ook zo dat wij natuurlijk een dorpsschool zijn waar kinderen naartoe komen die weinig in aanraking komen met andere culturen en andere kinderen uit andere landen. En ook wel een stukje bewustwording van, hé, wat hebben wij iets goed hier met z'n allen. Ik kan spelen, ik ga hier naar school en als ik naar huis loop ik gewoon veilig naar huis. En als ik thuis kom is er gewoon een huis wat er staat en zijn er mensen die van me houden en die me verwelkomen. Zo'n bewustwording van, hé, dit kan dus ook anders zijn. En met dit goede doel waren de leerlingen van groep 8 het helemaal eens. Omdat het best wel erg is, als jullie weten, als kinderen in oorlogslanden zich niet veilig voelen. Want ze moeten natuurlijk zich wel veilig voelen bij hun thuis. Want misschien hebben ze wel helemaal geen thuis meer, als het misschien gebombardeerd is. En daarom, en iedereen heeft gewoon recht in leren. En hoe voel jij je daarbij, dat jij dat recht hebt, dat je zo goed kan leren hier op school? Dat je in deze omgeving woont? Nou, ik ben daar best wel blij mee, want niet iedereen heeft dat namelijk. En dan heb ik later ook een goede baan, kan ik centjes verdienen en dan kan ik een mooie auto, een mooi huis. En dat is eigenlijk wel wat denk ik iedereen wil en gelukkig zijn. Niet alleen de Oostrumse jeugd genoot van het privéconcert, ook Laura zelf deed dit met volle teugen. Hoe vond jij het nou om hier in de Meulenbeek in Oostrum te komen optreden? Heel erg leuk. Ja, ten eerste ben ik natuurlijk super trots op ze, want ze zijn gewoon tweede geworden van de hele actie. Dus ze verdienen het ook gewoon echt. En ik heb het heel erg naar mijn zin. Ik bedoel, muziek is het gewoon voor mij het leukste wat er is. En ja, als ik ze zo zie genieten, ben ik nog meer trots. Vind ik leuk. Net als de kinderen op de Meulenbeek heeft ook Laura nog haar dromen, of beter gezegd, haar American Dream. Ik wil heel graag van mensen leren.
Ik vind het heel erg leuk om iets aan songwriting te gaan werken. Dus eigen liedjes schrijven. Nashville, daar wil ik heen. Is natuurlijk wel echt het country stadje van de hele wereld. Ik wil heel graag van mensen leren wat zij ervaren in de muziek. En dat wil ik heel graag ook kunnen. Of ja, leren van ze, zeg maar. En ondanks de hitte gingen de fans en de hele zaal uit hun dak toen de zangeres, voor de derde keer maar liefst, haar laatste single Running with the Clouds inzette. We are the ones, the chosen ones. We are pulling around the sky. You see us run, you see us soar. With the stars beat our head by. We'll be raining down gold like the heavens above. Feel lucky like you can't deny. We are the ones, the chosen ones. We are running. Do you need? Running at the clouds tonight. We're running with the clouds tonight. Oh no! We're running at the clouds tonight. We're running with the clouds tonight. We're running with the clouds tonight. Running with the clouds tonight. De zomervakantie staat voor de deur. En dit feit heeft natuurlijk als gevolg dat de Venrayse kermis ook steeds dichterbij komt. Over precies 4 weken is het zover. Dan wordt op het nostalgische kermisplein op de Gouden Leeuw om 3 uur 's middags de aftrap gegeven. Ook dit jaar zijn er weer nieuwe, grote en bekende attracties te bezoeken. De tower van de familie Ordelman, dat is een hele nieuwe attractie. Die draait pas sinds december. Grote investering voor deze mensen geweest. Een hele grote valtoren van 90 meter hoog. Met eraan draaiende gondels. En ja, we hebben uiteraard nog wat andere leuke attracties zoals de Supermouse, de Inversion XXL. De Booster Max is er ook weer. De Jumbo hebben we. De Catapult Bungee hebben we weer. En we hebben deze keer als groot vermaak voor jong en oud het Booby Trap Hotel XL. Door de nieuwbouw van Albert Heijn heeft de kermiscommissie moeten zoeken naar een juiste locatie voor het vuurwerk op dinsdagavond. Maar het vuurwerk is dit jaar op de dinsdagavond op het plein voor het gemeentehuis. Dat betekent dat we daar een nieuwe locatie hebben gevonden. Want op de oude locaties waar we het steeds gedaan hebben, daar kan het ook helaas niet meer vanwege nieuwbouw. Dus we gaan voor het gemeentehuis dan het vuurwerk afsteken. De kermis is te bezoeken van vrijdag 31 juli tot en met woensdag 5 augustus op de Venrayse pleinen. Tot zover de PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een nieuwe uitzending te zien van Venray van toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht wordt een zwoele nacht. De temperatuur zakt niet verder dan 21 graden. Het blijft overwegend droog met een kans op een onweersbui. Overdag zal de temperatuur snel stijgen. Het kwik kan klimmen naar zo'n 38 graden. In de avond is er onweer met flinke wind en hagel. Zondag geeft de meter slechts 30 graden aan. In de middag is er kans op onweer. Vooral morgenmiddag wordt het extreem warm. Drink genoeg water en neem desnoods water mee voor onderweg. Zorg voor een goede bescherming tegen zon en vermijd zware inspanning tussen 12 en 4 uur. Zorg voor koelte voor u en uw omgeving en vergeet de huisdieren niet. Ik wens u een zonnig weekend toe.